En wat betreft het voetbal in Nederland, 1 wedstrijd in de PTT Telecompetitie. En dat was niet de minste, want het was heerlijk om vanmiddag te kijken naar Groningen tegen Sparta. Die wedstrijd overigens werd gefloten door een debutant. Hij zit al wat eerder in het betaald voetbal, maar dit was zijn eerste wedstrijd in de Eredivisie. Wout Schaap heet hij, hij is 40 jaar. En hij zag de volgende opstellingen en u ziet die opstellingen nu ook. Ziek Mantovic met nummer 5 is er weer bij na zijn schorsing. Van Duren, laat men weten, in Groningen is voor lange tijd geblesseerd. Voor de rest dezelfde opstelling, niets aan de hand. Dan Sparta. 2 man geschorst, Veldman en Vurens zijn er niet bij. Zij worden vervangen door Helder en Schuurhuizen. En het is ook aardig om te weten dat de spelers met nummer 2 en 3, namelijk Faber en Van der Gaag, eigendom zijn van PSV en wellicht daar terug zullen keren volgend jaar. En dan heeft Hans Westerhof ze vanmiddag goed kunnen bekijken. Gaat u zitten voor een heerlijke samenvatting van Groningen-Sparta. Hier is Theo Rijsma. Lodewijk Trap, richting Huizing. Jurowski, Meijer, Rossi. Wilson. Meijer. Goed werk van Meijer. Rossi. Onschot. Corner Rossi. Bij de eerste paal staat Huizing. En iedereen rekende op hem, ook met God, die daar verkeerd nu uitkwam, loopt goed af. Omdat Rossi die bal toch verder gaf dan men bij Sparta veronderstelde. Oldriekering. Huizing. Rossi. Huizing, nu is over de grond. Dat kan hij namelijk ook wel. Ja. Een hele goede actie. Want het was bepaald geen makkelijke mogelijkheid om te gaan schieten. Harris Huizing legt hier terug. Komt er hier aan. Sandel is daarbij. Pia Meijer. Tegen die paal. Faber van den Berg. Gerard de Nooijer. Zijn broer. Althans, dat was de bedoeling. Wilson zat ertussen. Holband. Niemand gaat op rechts. Gewoon wordt daar niet in de diepte gegeven. Het blijft Groningen rondcirkelen. Met een foutje. Helder is snel. Kijk eens hoe snel. En krijgt nu een gooi en dan ligt hij op de stip. Ja, dat kan niet uitblijven. Dat kan echt niet uitblijven. Zich Mantovic vergist zich nadat eerder Boekweg zich vergist. En dan is het wel aardig om boosaardig te doen tegen de scheidsrechter. Maar kijk nu eens naar de snelheid van Helder. Dat is het strafschopgebied en daar is boem wegwezen. Daar krijg je normaal gesproken een strafschop voor, tegen. En die geeft deze debuterende scheidsrechter, debuterend althans in de Eredivisie, deze Schaap geeft die strafschop. In de 15e minuut ligt de bal op de stip en kan Sparta via Valken scoren. Hetgeen niet gebeurt omdat Lodewijk die bal keert. Te zacht. En goed gereageerd. Vrij trap van Boekweg. Het is de 23e minuut. Huizing, Meijer. En een strafschop daar omdat Meijer zou zijn weggetrokken door Van der Gaag. Waarbij Meijer de indruk maakt. Ja, daar is hij wel degelijk op short. Meijer leunt achteruit. En dit is een scheidsrechter die durft van binnen 23 minuten. Geeft hij 2 strafschoppen. En er is eigenlijk geen spel tussen te krijgen als je dat zo ziet gebeuren. Misschien wilde Meijer ook wel graag vallen. Maar Van der Gaag pakt ook dat shirtje vast. Rosien heeft nu de kans. Net voor in het doel. En weer is het niet raak. Omdat daar Sandel komt helpen.
bizarre stukjes van de keepers. Volband. Meijer. Nu duwt Fabre of Van der Gagen maar vooruit. Hij is toch lichtelijk de kluts kwijt. En Meijer, Varenfors, voelt zijn kansje. Speel me maar aan. Ik gooi mijn lijf er wel tussen en dan maar zien wat die jongeling doet. Aardige ontwikkeling, hè? Met nog altijd de score van 0-0. Jurovski. Over. Ik weet dat net op. Ingooi van Sparta in de 27e minuut. Van den Berg. Jurovski Meijer. Handen gezet van Meijer. En het balletje over de keeper heen gaat niet over de keeper heen. Maar rechtstreeks in de handen van Metgod. Mandovic, Molband. Olde Riekrink. Meijer, goed achteruitleunen. Jurovski. Ja, 1-0. Faber voelt de pijn vooral, want hij was onderweg met Jurovski. Het is Meijer die het juiste moment bepaalt. Meenemen, nu. En dan staat Faber daar bij Jurovski en ik kan hem niet houden. 1-0 in de tweede helft na een minuut of zes. Rosien, Meijer. Rosien, en de Nooier ook. Bos. Groningen voelt de kansen. Bos. Terugleggen, Jurovski te hard. Toen hij zag dat hij niet bij huis kon eindigen, schoot hij zelf en nu pakt hij met voor de bal. Huizing, Rosien, Meijer weer. We lopen de plaat voor Sparta. Olde Riekrink, Rosien. Ja, omdat het dan even wat forser wordt, dat is gezien de ontwikkeling in de wedstrijd wel wat begrijpelijk. Want Sparta dreigt overspoeld te worden. Het mag al een tijdje, ook al vraagt Olde Riekrink, staat die muur niet te dichtbij. Rosien. Olde Riekrink. Wilson. Meijer. Goeie bal. Sandel wijkt eigenlijk voor geen centimeter van Huizing. Wilson. Jurovski met Faber. Rosien. Daar is hij. Nee, dat is niet van Bos, niet ervoor langs. De Nooier is nu in het midden van de aanval terechtgekomen. Nu Simons speelt. Deze Simons. Voor de Getrouwen. Valken. Van den Berg. Gerard de Nooier. Meijer. Van der Gaag. Jurovski. Ja, dat komt Rosien. Totdat zijn actie is vrijst en komt dan met die actie. Laat eerst Rosien bepalen wanneer hij gaat schieten. En daarna gaat Metgod. Huizing. Meijer. Huizing. En steeds Sandel in de buurt. Die komt daar zelf ook ergens mee. Bos. Vrij trap van Olde Riekrink, hier is Holband. Meijer met Van der Gaag. Bos. Hij had net
schoppend al bijna op het verkeerde been, maar schoot over. Holband. Goed zelf. De weg is nog lang, maar er staat alleen maar Spartaan op. Holband. Meijer nu. Na dat foutje van Sigmantovic. De Nooier. Helder. En Lodewijks. En zo blijft het. Alleraardigst. 13 minuten voor tijd. Is schot van Helder. Valken. De Nooier. Sandel. Ja, het is een moeilijke bal. Rosien. Het is aardig dat Sparta zich toch weer enigszins ontworsteld heeft aan de druk van Groningen. En zelfs Groningen nu wat vaster weet te zetten. Faber. Valken. Het middenveld van Sparta leek ten onder te gaan, maar is nu weer een beetje opgestaan. En De Nooier heeft weer mazzel. Helder voor, hij moet opschieten De Nooier. Gewoon recht toe, recht aan. Helder. Hoekschop. Helder. Van der Gaag. Ja, die kan goed stoppen. Daar Lodewijk kan goed kiezen. Voortreffelijke topstoot. Een Engelse. Goede reactie van Lodewijk. Faber. Krijgt dat niet voldoende gelegenheid van Djurovski om lekker te pasen. Aardig. Huizing. Volde Rikering. Meijer. Ja, je ziet hem. Nee, het is net even te kalm. Na een overigens voortreffelijke aanval. Sandel. Faber. De Nooier. Goed. Simons. Hoekschop. En nu komt Bedford natuurlijk ook naar voren. Want het wordt zijn hoekschop met de keeper erbij. Laatste minuut wedstrijd van de officiële speeltijd althans. Daar komt Helder. Daar is Lodewijks. Daar weer een hoekschop. Wat een brok spanning in die wedstrijd, tot op het laatste moment. Uiterst attractief is dit duel, met Medford opnieuw voor, Valken die hem niet voldoende omhoog krijgt. Faber, Groningen is weg, scheidsrechter fluit af. Groningen wint met 1-0, terwijl Djurovski van niets heeft gehoord. Die denk ik moet het nog even afmaken. Trouwens ook die Spartanen weten niet beter. En Meijer maakt er nog een doelpunt van. Maar 1-0 gaat in de boeken. Want er is al lang al gefloten voor het echte einde. Ja, het was een prachtig einde van een prima wedstrijd. Zomaar een wedstrijd kan je zeggen. Groningen-Sparta was erg leuk.